Geen publiekstrekkers meer bij de Woeste Hoeve. Maar misschien komt daar binnenkort wel verandering in. De seksclub wordt verkocht. Wordt het weer een bordeel of toch een woonhuis? Dat is de vraag. De vraagprijs is €350.000. 3 slaapkamers, een zolder met volgens de makelaar een verbouwpotentie en een ruime tuin. Er moet dus wel wat aan het gebouw gebeuren. De danspaal en de meubels zijn inmiddels al verwijderd. De toekomstige bewoners mogen de rest doen. Het gebouw heeft als enige gebouw in Pielermaas een seksclubbestemming. Je kunt er dus een seksclub beginnen. Wil je dat niet, dan moet je bovenop de koopprijs van de woning nog eens €75.000 neerleggen. De laatste jaren had de Woeste Hoeve de naam seksclub Maison Maasbree. Vooral achter de webcam werden er zaken gedaan. De verhalen van de gekleurde lichten en bijzondere gasten behoren nu tot het verleden. Maar wie weet krijgt dit gebouw straks weer een invulling waar Maasbree en omstreken aan een trekken kan komen.